Verkeerde gehaald. Ja? True 1, nee, het is sierpijl. Geen True 1. We wouden dat het True 1 rockets waren, maar we hebben de verkeerde gehad. Maar dat maakt niet uit. Trek in een koekje. Toch de goeie. Dat was toch een... Ja. Ricasa nummer 4. Cherokee. Nummer 3 toch? Nummer 4. Nummer 4. Cherokee. Ja. Atomico. Cherokee nummer 4. Oh, plof. Wel kwaliteit. Ik kan beter die Ricasa's hebben. Zo, wel een rookwolk, joh. Cherokee nummer 4. Zo, de tyfus. Die deed het goed weer. Oh, zo. Ja. Fucking irritant. Nou, vond jij het wat? Ik vond het geld niet waard trouwens.
Font del Dragon. Fontein de Draak. Del Dragon. Strops. Dikke shit. 2-inch display. 2 display. Lekker hoor. Nee, steek maar aan. Oh. Ja hoor. Ja hoor. Ricasa dit. Ja joh, doe nog maar eentje. Dat kan. Ja. Lekker erbij. Oh. Film hoor. Ja, film. Traka 10 meter. Iets hier doorheen hoor. Goed. Ziek. Parachute. Ballonje. Fucking irritant, ja.
Ja. Tien atomico's. Jongen. Really nice, really nice. Troino. Weet ik niet, maar je gaat er niet meer zo in kijken. Voor je oren is slecht, hè? Zo. Ja, wat doe je dan? Die van net harder. Ja hoor. Ja.
kant. Voor de nou is hier één onder van. Oh, voor er nog één. Zo. Right. Laatste. Ricasa. Trueno Ricasa nu.
Ah, dik. Ik weet het niet. Ik snap volgens mij. Toch goede pijlen, hè? Waarom mogen die nou niet? Deze binnenzak meenemen. Ja, tuurlijk. Die is voor thuis. Ik denk dat ze een auto dit kunnen. Kutsmeris. Ja? Ja, gaan we nog wat verder hoor. Die andere ook dan. Ga op. Kijk jullie busjes joh. Oh ja, inderdaad. Veel ook. Flesje water. Met een atomico.
weinig. Ja, maar goed. Nee, gewoon niet. Oh ja, Dat is een kleine is dat, nummer 4. daar zijn we. Oh, nou, hij weet ook de nummers, zeg maar. Ik wist vroeger alles, hè. Alles van die gekke rotje. Maar jij bent erin verder geslagen. Ja, tuurlijk. Je bent iets verder. Hoppata. Die zijn ook gewoon goed. De een is harder dan de ander. Ja. Hoor je dat even? Ik weet hoe het gaat met de ene kant. Oh, scusi. Wel gewend geloof ik. We zijn hier wel gewend, hè. Moet ik zo allemaal voor jou, Jet? Ja joh, steek ze maar af. Denk je dat ze in het water ook goed zijn? Ja tuurlijk, is leuk. Gooi je hiervoor in het water? Ja, maar je hebt kans dat hij uitgaat. Nee joh, die gaan wel af hoor. Dat is goede kwaliteit. Ja, dan staan ze er allemaal tussen ook. Straks in het park zal je het zien. Hup. Dat gaat uit, lul. Nee, dat zeg ik net tegen hem. Dat hij uitgaat. Nee, die gaat uit. Deze uit, ja. Nee, zal ik er even eentje voor doen? Ja, maar ja, hang maar vast. Ja, ik weet wel hoe dat werkt. Ja, ik ook. Kijk, Omhoog maar uit dat je gooien. Ik ga het niet vast. Nee, Gooi hem even daar. Nee, ik weet het wel, wacht maar. Maar ik vind het risico te groot. Zo toch? Ja, zo ja. Perfect. Nee. Kijk maar. Nee. Oh, kijk. Ik heb die potjes daar bereikt. Kijk. Weet je Oh wat ja, gaat kijk daar. gebeuren? Oh, heerlijk dit. Wat is dit voor een heerlijk feest. Goeie klapje oren, hè? Heerlijk, dit. Fantastisch, man. Klappen goed. Ja? Komt-ie. Vuurpijl uit hand. Hatsje! Kijk, hoe gek die gozer.
nu! Hoi. Vuurpijl uit hand, deel 2. Shit. Ik tel af van 3, 2, 1. Ja. En dan bij 1 gaan we nog naar 3, 2, 1, ja. Ja hoor. Super vet. Ja. Deze? Ja. Kunnen wij nog maar aansteken, Jack? Pinkboy of zo. Oh, dat zit er ook. Ik denk 5 minuten.
man. Coca 7 of niet? Ja. Zo. Dit is ook... Gewoon niet met winnels. Kijk maar. Ja. Zo man. Die keek wel aardig vooruit. Mix het 7 op 3. 7 metalium, perforaat en 3 aluminium. Maak jij je kilogram? Ja, maar... Ik had maximaal wat ik heb gemaakt uit nieuw was. Dat was die zeker wel volgens mij. Pols, weet ik wel.
Zo. Ja. Oh ja, nu. Ja. Ja hoor. Ja, doe maar. Gewoon doen. Hoe gaan die heen? Laatste. Ja, die is zeker vet.
Nee, die ging niet goed. Hoogte 2. Moet je niet smoel hebben. Mijn aansteker. Deze aansteker is natuurlijk. Nou, dat is weer gezellig daar ook. Sorry. Excuse me. What is this? 5 ball cars. Karkas. You have to go running? No. No. Italiaanse bol.